heeft u allemaal mee aan boord? Wij hebben van het deputaatschap van de christelijke gegeven kerken en de gezondheidszorg organiseren wij deze reis. En er zijn hier mensen aan boord van heel Nederland. Het is niet zo dat ze per se christelijk gereformeerd lid moet zijn, ook van andere kerken wel, maar dat is wel de hoofdzaak. En met hoeveel mensen bent u? Wij zijn met 50 gasten en met 43 vrijwilligers, buiten de bemanning om. Dat is ook nog weer eens 5, 6 man. En vertelt u iets over uw gasten? Zijn ze allemaal langdurig ziek of gehandicapt? Er zijn erbij die zijn al jaren gehandicapt en er zijn er ook bij die zijn samen met hun partner mee. Want dan kunnen ze samen een keer op vakantie. Het is ook zo dat alleen iemand hier aan boord is. En dat zodoende de partner, wie haar anders altijd verzorgt, nu zelf een weekje rust heeft. Jullie proberen er natuurlijk voor de mensen iets moois van te maken. Vertel eens, wat is nou dat je aan het eind van de week zegt van daar heb ik het voor gedaan? Een van de dingen wat mij vanaf het begin bijgebleven is, dat hier een man aan boord kwam. En na afloop zei van, en deze week is er meer tegen mij gepraat dan het afgelopen jaar. De aandacht die de mensen hier krijgen, de verzorging en dat je de mensen ziet genieten. Zelfs mensen ziet wie hier komen en na een week dat je ziet ze zijn opgewekter naar huis dan dat ze kwamen. De aandacht die wij ze kunnen geven, geeft ons de vreugde in het werk. U bent dus vaker mee geweest. Hoeveelste keer is dat u deze reis onderneemt? Voor mij is het de vierde keer dat ik meega als reisleider, maar de boot vaart al 25 jaar. Ja. Dat lijkt me een hele organisatie, want hoe selecteer je? Ik neem aan dat je veel meer mensen hebt dan dat je eigenlijk mee kunt nemen. Wij kunnen 50 mensen als gasten meenemen. Die worden door de verpleegkundige en een arts, wordt daarna gekeken van hoe zwaar is de zorg. En daar wordt het op afgestemd, want we kunnen natuurlijk niet allemaal hele zware zorg hebben. We zullen ook wat mensen moeten hebben die zichzelf kunnen redden. Ik wens u in ieder geval met dit hele mooie werk een nog prettige week toe en bedankt. En u ook bedankt. Dagelijks leven verpleegkundige. Altijd wijkverpleegkundige geweest en uit die hoedanigheid doe ik dan dit werk. En bent u voor het eerst met de boot mee? Nee, ik hoor ongeveer bij het meubilair. Ik geloof dat dit mijn 22e reis is. Dat is nogal wat. Dus u bent met heel veel verschillende organisaties op stap? Nee, altijd met deze. Altijd met deze? Altijd met deze organisatie. En het is wel zo, als je het leuk vindt, dan raak je er ook aan verslaafd als vanuit de zorg. Ja, het is gewoon heel waardevol om te doen. Ik vind het op zich hartstikke mooi, maar ik denk, je bent altijd met de zorg bezig en dan ga je aan boord van zo'n boot en dan ga je weer met de zorg. Wat is dan het verschil? Dat je juist je vak kunt gebruiken om mensen onbetaald weer te helpen. Dus dankzij je kennis en vaardigheden die je vanuit je vak hebt, daarin kun je dan mensen weer helpen. Is ook een verschil dat je hier gewoon veel meer tijd hebt die je aan de mensen kunt besteden? Het is een heel andere invalshoek van zorg wat je biedt. In je werk doe je gewoon inderdaad op tijd. En juist hier kun je even dat extra stukje zorg geven. Wat in verzorgingshuizen, verpleeghuizen of ook door de partner niet altijd gegeven kan worden. En wat is nou die motivatie die u kunt opbrengen om 22 keer mee te gaan? Wat is dan precies die motivatie die erachter zit? Nou, eigenlijk wat ik net zei, van het stukje van de partner, maar ook de mensen die juist wel in een verpleeghuis zitten, eens een keer wat extra aandacht geven. Ze lekker verwennen, met ze naar buiten. Gewoon even tijd hebben voor leuke dingen. En zijn er nou ook nog werkzaamheden die sterk afwijken van wat je normaal doet aan boord van zo'n boot? Nee, als verpleegkundige eigenlijk, je kunt alles zien langskomen. Ja. En hoeveel mensen moeten jullie nou verzorgen? We hebben in totaal 50 gasten en dat doen we met ongeveer 20 mensen in de zorg. Oké, nou, we wensen u nog een prettige reis en bedankt u even wat toelichting wilde geven. Oké, graag gedaan. En hoeveelste keer bent u mee op reis? Ik ben voor de 26e keer mee. En wat is uw taak aan boord? Aan hoofd van de huishouding en ik stuur de koks aan. En ik moest samen met de koks het menu maken, de inkoop, alles regelen. Ik zeg altijd van toiletpapier tot biefstuk. Ja, en die bevoorrading vindt in de diverse plaatsen waar u aankomt plaats? Wij bevoorraden in één keer. Maaltijden zijn voor de mensen aan boord ontzettend belangrijk. Heel belangrijk, ja. Daar wordt de hele dag naar uitgekeken. Zeker weten. Dat is ook heel belangrijk voor ons om iets goeds neer te zetten. Het lijkt me ook moeilijk om elke dag dan toch weer wat gevarieerds op tafel te zetten. We maken van tevoren een menu en we weten ongeveer wel waar de gasten van houden. Dus als het een bepaalde vaste groep die met ons meegaat en die jaar hebben we weer nieuwe gasten. En nou is het meestal zo met deze reizen dat het eind
De laatste avond is er een speciaal diner. Is dat hier ook zo? Dat is hier ook zo. Dat is in deze keer niet de laatste avond, maar vanavond. En ja, we zijn al druk bezig in de voorstelronde met tafels dekken en via op een speciale manier voor de gasten dan. Nou, wat staat er op het menu? Want ik word nieuwsgierig. Meloen met Ardennenham en een soepje en een beenham met honing mosterdsaus en diverse groenten, aardappelen, salades en koekse rizen toe. Goed, nou ik wil u hartelijk danken voor uw bijdrage aan onze uitzending. Oké, graag gedaan. Vaart u al heel lang? Ik vaar hier al 24 jaar bij deze stichting. Dat is een beetje uw boot geworden. Ja, deze boot hebben we nu 10 jaar, dus ja, dat hebben we vanaf begin af aan meegemaakt, ja. En ons vorige schip, dat was de Herendeland 1. Die stichting is opgericht van ons in begin jaren 70. Toen hebben ze dat schip overgenomen van het Rode Kruis en die heeft tot eind 2002 voor de stichting gevaren. Dus jullie tweede boot in feite? Dit is van de stichting het tweede schip, ja. En hoe ziet de reis er voor deze week uit? Nou, morgen gaan we nog naar Lemmer en vrijdag is het ontschepen in Enkhuizen. En daar komt dan de volgende ploeg weer aan boord. Dat is een verpleeghuis hier uit Den Helder. Hoe ziet de hele reis er eigenlijk uit? Deze zijn op zaterdag ingescheept in Lelystad. Daar zijn wij maandagmorgen op Koninginnedag vertrokken. Dan zijn we gevaren naar Harlingen. Dinsdag gisteren dus naar Terschelling. Vandaag hier naar Den Oever. Morgen Lemmer. En vrijdag is het ontschepen in Enkhuizen. En hoe werkt dat nou? Bepaalt de kapitein de route en is dat telkens weer een ander? Of gaat het in overleg met de huurder? Dat gaat in overleg met de huurder, want u begrijpt, er gaat ieder jaar ook steeds veel dezelfde mensen mee en dan proberen ze toch iedere keer wat anders te laten zien, ja. Hoe groot is dit schip nu? Het schip is geschikt voor 50 gehandicapten en 46 vrijwilligers en in lengte is hij 85 meter lang. Dat betekent niet dat je in elk haventje kunt opsteken? Nee, qua lengte hebben we binnen de 85 meter expres gehouden om ons vaargebied zo groot mogelijk te blijven houden. Zo kunnen wij ook het Noord-Hollands Kanaal varen, want langer kan er niet schutten in de sluis in Den Helder bijvoorbeeld. En wat is nou de vaste bemanning van deze boot? Wij zitten hier met 7 man aan boord. Wij moeten minimaal voor de wet met 4 man varen. Dus als iedereen aan boord is, zijn we met z'n 7, maar in vakantietijd kunnen we er soms de beurt nog even weg. Wat vindt u het leuke aan dit werk? Het leuke aan dit werk is dat we iedere week andere mensen hebben en dat we iedere dag ergens anders komen. Dat is eigenlijk wel het afwisselende van deze baan. Goed, ik bedank u voor uw uitleg. Nou, graag gedaan. Fijn dat u ons even te woord wilde staan. Bent u voor het eerst als gast mee met deze boot? Nee, dit is de 4e keer dat ik mee mocht. Geweldig. En wat bevalt u aan deze reis? Van begin tot eind bevalt alles. Als je ergens een plaatsje van boord gaat, dan gisteren waren we in Terschelling en toen heb er een fiets gehuurd en toen ben ik heel Terschelling bekant over geweest en toen ben ik nog in het zand komen te zitten en achteruit hebben ze me weer weggedouwd, ja, ja. Om uit het zand te komen, maar het was wel een avontuur. Ik ben niet bang. Nee. Ik ga overal in. Wat is nou het grote verschil met uw normale leventje en hier aan boord van de boot? Ja, de boot, dat is het einde. Hè? Je vaart en je doet alles met elkaar. En Want normaal bent u geweldig. Normaal bent u meer aan huis gebonden? Ik ben 2 dagen op de dagbehandeling van het verpleeghuis. Ja. En waar komt u vandaan? Ik kom uit Dordrecht. Dus u bent nu ook in een heel nieuw gebied? Ik ben hier heel in een nieuw gebied. Ik ben hier nooit geweest. Ik wist niet dat er een plaatsje bestond hier. En u kijkt het hele jaar al uit naar zo'n reisje? Ja, ja. Je weet niet of dat je mee kan of mee mag. Dat weet je niet. En in januari ongeveer, dan krijg je een brief thuis en dan word je geselecteerd of niet. Dat is erna. Kijk, iedereen heeft een kans. Ja. Of iedereen moet je ook een kans geven. En dat geldt ook voor mij. Ik weet niet of dat ik mee kan, ja. Maar je zou altijd mee willen. Ja, dat begrijp ik. Het is zo gezellig met elkaar. Je bent één familie. Ja. En dat bedoelt zowel de mensen die als cliënt op de boot meevaren, als gast op de boot meevaren, als met de vrijwilligers? Ja, één familie bij je. Eén feestje. Ja. En ook heel veel dezelfde gezichten ook. Verschillende.
Dan zit je bediend. Maar ik bedoel, komt u jaarlijks bijvoorbeeld ook nog weer dezelfde mensen tegen? Ja, je komt wel jaarlijks, maar niet altijd. Niet altijd? Nee. Goed. Nou, ik vond het fijn dat u ons even te woord wilde staan. En dan gaan we even over naar de mevrouw die achter u zit. Want daar willen we ook het een en ander van weten. Ja, heel graag. Bedankt. Wat vindt u nou van deze reis? Ja, het is geweldig. Want het is gewoon fijn om lotgenoten te ontmoeten. Oudere mensen, maar ook gehandicapten. En het is gewoon heel fijn om contact met elkaar te hebben. En dit is een aangepaste reis. Dus niet voor gewone, mobiele mensen, maar voor gehandicapten en ouderen. En betekent het nu dat u wat meer eruit komt, zal ik maar zeggen? Meer sociale contacten hebt met anderen in vergelijking met uw normale leven? Nou, ik heb normaal ben ik ook zeer mobiel, omdat ik een scootmobiel heb. En daar ga ik elke dag mee weg. Maar dit is gewoon heel fijn, omdat we uit een hoop dezelfde kerken zijn, is het ook aangepast. Er is een dagsluiting, dan zingen we en we lezen een stukje uit de Bijbel. En dat geeft een meerwaarde aan deze reis. Ja, gelijkgestemden. Juist. Ja, ja. Hoeveelste keer is het dat u meegaat? Nou, ik ben in ieder geval al 5 keer mee geweest. Zo. Niet achtereen volgend, wel eens met verschillende jaren ertussen. Ja. En is het nou zo dat u hier nog aan boord van de boot al contacten opdoet, dat u denkt, nou, die blijf ik bellen of die blijf ik schrijven? Jawel, je houdt contacten hier uit deze reis over. Ja. Dus het is gewoon heel fijn. En naast het hebben van die contacten die u aan boord heeft, is het nou ook nog zo dat u geniet van het landschap van waar u allemaal langs vaart? Dat is zeker. De kapitein die geeft uitleg. Oh, dat is mooi. Vanaf de brug, zal ik maar zeggen. Ja. En dat is gewoon heel leuk om dan eens te kijken. Vanmorgen zagen we zeehonden op het plaat. Oh, prachtig. Dus dat is geweldig. Dat zie je in Zeeland niet zo. Dan moet ik veel te ver voor reizen met mijn scootmobiel. Ja. Maar was dat dan zo goed zichtbaar voor u? Voer u er zo dichtbij? Ja, waren er zeker 20. Oh, hartstikke leuk. Ja, zeker. En hoe ziet zo'n dagindeling er nou uit aan boord van die boot? We worden 's morgens om 7:30 gewekt door het zingen van de vrijwilligers. Dan worden we om 7:30 geholpen met wassen en aankleden. Dan kunnen we gaan eten en dan is er 's morgens een programma aan boord. Dan na het eten gaan we dus nog een poosje rusten. En rond deze tijd, rond de klok van 3:00, kunnen we eerst wat drinken. En dan komen vrijwilligers van de wal, die van tevoren aangezocht zijn bij diverse kerken, die komen ons halen en dan gaan we zoals vanmiddag gaan we door deze omgeving rijden. Ja. Dus dat is heel leuk. En dan hebben we vanavond een diner. Had u wel eens van Den Oever gehoord? Jazeker, adreskunde. Ah, oké. Okay. Ik ben nog van 46. Dus, alles is erin gestampt. Ja. Goed, nou, ik wil u hartelijk danken voor uw medewerking aan het interview. Graag gedaan. En natuurlijk nog een hele plezierige reis verder. Dank u. Ja. Ik zou het nog wel even zien. Even lachen. Ik ga even slaan.